Welkom bij weer een nieuwe NEC-update vanuit Weert. Daar zijn wij vanmiddag beland deze zaterdagmiddag, want daar werd de oefenwedstrijd tegen de Engelse club Altrincham gespeeld. Het is de derde oefenwedstrijd voor NEC. En altijd mooi om dan hier in Weert te spelen, waar veel supporters op afkwamen. Het is natuurlijk ook vakantietijd, dus een mooi moment om eventjes te komen kijken. Kijk, zelfs mensen met een Japanse vlag. Ik heb hem al gespot. En Koki Okawa ook gespot, maar hij keek toe vanaf de zijkant, want hij zat niet bij de selectie. Hij was licht geblesseerd. Ja, en dan de wedstrijd zelf. Het werd 4-0. Kijk hier de 1-0. Ik dacht dat Dirk Proper hem kopte, maar uiteindelijk werd hij nog aangeraakt door Matson. Die maakte de 1-0. De 2-0 was een eigen doelpunt. Voorzet van Jurie Baas. 3-0 Matson. En de vierde, misschien wel de mooiste, die was van Pedro Marques. Die maakte de 4-0. Maar het ging er af en toe ook wel een beetje venijnig aan toe. Kijk hier, even een opstootje. En ook nog een ander opstootje. Maar elke keer was Tafsan er wel bij. Dat viel wel een beetje op. Dat Tafsan elke keer bij dat soort opstootjes betrokken was. Maar goed, er is nog geen nieuws. Hij speelt nog steeds voor NEC. Dus de transfer richting het buitenland, zoals je zo heel graag wil, is in ieder geval nog niet rond. Ja, en dan vraag ik aan trainer Rogier Meijer. Je zit zo 3 weken voor het begin van de competitie. Met 17 man in de selectie. Maak je je dan al zorgen? Nee, daar maak ik me eigenlijk geen zorgen. Want zoals je goed zegt, staan we er 3 weken voor. Dus we hebben gisteren nog een nieuwe speler binnengehaald. Een aantal jongens mee zal terugkomen deze week. Dus nee, ik maak me niet zoveel zorgen. Nee. Was het misschien wel een van de wat sterkere tegenstanders in de voorbereiding voor jullie? Nou, ik denk zeker fysiek gezien dat het vergelijkbaar was met vorige week. Hè. Qua weerstand van RKC, alleen het tempo lag bij hun iets lager, denk ik. Alleen, ik denk wel dat zij het ons moeilijk hebben gemaakt, zeker fysiek gezien. En hebben laag verdedigd, waardoor het niet makkelijk was. Maar ik denk dat het voor ons een prima tegenstander was. En ik vond het een prima wedstrijd voor ons. Ja, hij is nogmaals een aantal weken hier in Nijmegen. Söntje Hansen komt van Ajax natuurlijk over. Heeft hier voor 4 jaar getekend. En nu al, nou ja, misschien wel de populairste speler bij NEC. Als het in ieder geval om handtekeningen gaat. En populariteit van de fans. Want hij had het er druk mee. Maar uiteindelijk kwam hij even voor de camera's. En ik vraag hem dan ook, ja, hoe is het hier in Nijmegen? Het bevalt goed hier. Mijn eerste 3 weken, denk ik, als ik het goed schat. Ik heb het naar mijn zin en ik ben gewoon blij hier. Dat is ook een reden waarom je naar NEC bent gekomen. Hè? Weer gewoon lekker plezier aan het voetballen te krijgen, weer lekker aan het voetballen te komen. Vertel eens. Klopt. Natuurlijk heb ik al lang niet meer echt veel gespeeld. En ik kom hier voor een goede kans. En ik denk dat ik die wel kan pakken hier. En ook nog met goede mensen om me heen. Heel veel plezier in het team. Stafleden, dan gaat het wat makkelijker natuurlijk. Dus we gaan stappen maken. Wat was die klik dan? Ik had natuurlijk ook andere clubs die me op het oog hadden. En ik denk zelf, NEC kwam denk ik echt als laatste club. En dus eigenlijk kwamen ze net op tijd. Want ik had eigenlijk al bijna mijn keuze gemaakt voor een andere club. Maar toen ik hun had gesproken bij Matthijs, hun ambities om Europese voetbal te behalen, daar wil ik aan meedoen. Spelen vaak goed voetbal, druk zetten. Dus het past een beetje hoe Ajax ook speelt, het past een beetje bij mij. Hier hebben ze ook als buitenspelers dat je aan de binnenkant mag spelen. Dus hetzelfde voor mij. Dus dat is daarom ook dat ik voor NEC heb gekozen. Nou, volg ik jou al eventjes, want je hebt ook Curaçaose roots natuurlijk. Hè? Heeft de bondscoach Remco Bizantini daar nog wat in betekend? Om te zeggen van kom eens naar Nijmegen toe, want die kent NEC natuurlijk goed. Ja, klopt. Hij wist denk ik niet dat ik voor NEC zou kiezen. Maar toen ik wel voor NEC had gekozen, had hij wel een appje gestuurd. Ja. Maar toch 3 weken, er moet nog wel wat spelers bij. Verwacht je dan op korte termijn ook nog wel wat nieuwe aanwinsten? Nou, vandaag niet meer, denk ik. Maar weet je, dat weet je nooit. En daar zijn we mee bezig. Dus wacht het rustig af, zou ik zeggen. Ja, dit was hem dan weer, de NEC-update voor dit moment. Maar wij gaan natuurlijk niet met vakantie, zoals velen dat wel gaan doen. Want het nieuws blijf je volgen rondom NEC via mijn Twitter-account of Instagram-account. Volg me daar eventjes. En wij zijn er heel snel weer met een nieuwe update. Graag tot dan!